It's a Team No Sleep story. Zanzi. Team No Sleep. Was me? Waarom? En die pijven. Die pijven. Pijven. And they are perfect, man. Oh, yes, man. I just go get my mort. Exact. Hoe zei je in Van Boetel? Ik het ga kom. Ja. Nou, die woord. Ik het ga kom in Van Boetel. Ik is zo. Ik is zo. En die pijven is. Ik kom no. Wacht niet. Ik kom no. Terra manga en die pijven. Wacht niet. Terra manga en die pijven. Ja. Wacht net zo, je komt nou. Wacht net biggie mee bro. Je komt nou. De ramanga mee bro. En die abasje. Daar go die flashback hierba. Maar cheers mijn mensen. Is die enigste ding wat afgaan. Yo, mijn mensen. Is wat de dag is die? Is het zaterdag of vrijdag? Ik ken niet, maar... En die pijven man. En die pijven man, mijn bro. Tara, Terra manga man. Terra manga mijn bro. Ik zei actually nee, ik ga kop. Kijk, ik zit in trip. Yo, ik had ook... Wat is de kind zijn naam? Zijn voice note gaan luisteren. Wanneer doe gaan mijn stem, mijn bro? Oh, aye man. Mijn bro. Wanneer doe gaan mijn stem, man? Mijn stem is net weg zo. Ah, is een lie. Is een lie. Is een lie. Nou, dat is zomaar. Nee, bira, hij sentje. Ja, kai. Kam sa shawari nga sila. Turo da mes. Palis na. Kam no na kedal ka. Kam sisin asan khai chi. Asan khai to achi nga ba ko shower ngawi mes. Chi. Shower ngawi to achi. Ya. Kaya kasi. Ora kasi. Piris kamera ang ngawi sa chi. Chill, dat ik op vloek. Groot mensen, kijk me makkelijk ook. Maar ik geloof niet groot mensen kijken. Maar als jullie nou beginnen, kijk me groot mensen. Welkom. Maar jullie stellen. Ik is nog wel een groot man. Wat een soort example is dat nou? Wat een soort example geef ik die small ones. Cheers, maar seconde. Parafana, ik heb die gaan slapen. Gisteren ik is in ook een ronde parafana. Later ik is het tenminste 4 ons breek mensen zeggen glazen. Parafana ik is terug. Ik heb die gaan slapen. Ik ga rook zol bij sapi. Ik ook sapi ze 2 keer gaan eten. Like sapi ze mensen dat 2 keer ze gaan bak. Wat zijn ze? To eet ik die 2 keer stikjes. Nou ik moet die mensen. Ik voel kak. Ik voel heel waar kak ik die 2 keer gaan eten. Mijn stem bra. Mijn stem bra. Want hoe gaan mijn stem bra?
Even no one's like van met die mensen gaan praten, die mensen zijn me net vragen, van waar is jouw stem? Doosje, ik ken ik dat mensen poes gaat drinken. Maar ik had ook niet erg waar gaat drinken. Ik had ook niet erg gaan plakken mee, bro. Wat honger, bro. Dat is nog honger. Slapan te kop, man, en later brengen veel. Je weet zoals nou, ik is niet. Die mega. Ja. Ik ga zo weer 20, bro. Als mijn vriend, man, dan ga ik zo maar 20 keer. Skel voor Sabia 20. Ik record nee. Ik zeg een praat alleen van mensen. But anyway, this barbecue cell light. Ik zeg, barbecue als je één dag die video komt kijken, hij is chole cell light. Die is chole cell light. Ik heb dit gasten. Ik wil gaan zeggen chole light, maar toen denk ik aan chile. Toen klinkt het zo chole cell light, chole cell light. Verstaan je zo? Chole light kou. Ik heb hem gaan paffen. A biggie nog. Ik leid als Tombi. Je van doe is mijn stem. Like ik zei, dan kijk me in die spiel. Lelijk. Dat is daar wat ik mee kijk, dan zeg ik is lelijk. Maar wacht net, laat ik een slim charura splaven. Ai. Ik ga nu ja gaan bijtje. Ga, sa goed mes. Ga, sa goed in ga wat je Ik wil iets toekomen, bro. Maar zoals nou, ik lag erop. Ik heb nog geen tijd, ik moet net gaan spla. Het is dat baan video se. Je zal dit een paar mensen krijgen. Met dat even naar weer gaat. Ook niet even niet. Ik begin nou eerst. Gisteren gaat het. Gisterochtend. Gisterochtend man. Gisterochtend. Vanochtend. Kom maar gisterochtend. Vanochtend gaat beginnen. Niet gisteravond niet. Today morning time after 12 somewhere there it started. Now I'm here now. Speaking like this without a voice. As if I was parakataing. I was not even parakataing. Wait. Oh. Is die klap separat. Ik heb gezien nou, van ons creëren als ons gezellig in die baren mee, bra. Weet jullie dit? Ons creëren, die speakers is net hier zo. Parafana, pam, param, pam, parafana, parapote en pane. Kling, saura, pote en pane mee, bro. Pote en pane. Mijn andere bram maakt deze zei altijd zo pote en pane. Ik zei, actually, fuck you. En I said, ting. Ai, drink eens voor mij niet. Maar die na week, ik zal plak. Ik ga mensen wat voor mij alcohol koop. Moet niet denken, ik zal niet eens zijn. Nie. Never. I will drink my friend. I'll plug.
Kan jy my ooit kapasan julle. Julle gaan my sien. Ouens, ek maak nie espresso nie. Ek probeer om na te praat. Maar ek praat nie gewoonlik so nie. Want hoe gaan my stem mee, bra? Tim Sahura. Posa life is living. I don't even know where my stem did go. Layers da J.O. Oh, at is zoles. Kijk, these are schemas, ne? Maar ik draw me zoals schema's. Draw. Yeah, something like this. Wat gaan nou? Something like this. No jealousy. Oh, kom eens aan mij zo lekker. Gelijk wat je ziet. Kom ons snap daar ook. Uit het dringen ons onze. Dan kijk ik YouTube. Dat kan bad. Today is all about genieten. Ons drinkt die auto's en dood. Ons wordt splinter niet geboren. Is de eerste maand van het jaar, mijn mensen, April. Cheers to us that know the truth. Mijn jaar het gaat beginnen. Mijn jaar het gaat beginnen. Ik ken van jullie niet. Van ik voel elke maand wat jij ingeboren is. Dat is die maand wat jouw jaar begint. Dat is your New Year's or end of the year. I don't know how you take it, but that's how I take it. But ik vat altijd the 1st of April is the start of the, okay, like I don't always take it like that. I just decided I will start taking it because I have been considering it for a while now. You know what I mean? I've been thinking about it. I'm like, okay, because these fucking elites are lying to us, so I need to reconnect with my nature. We lost our identity as black people, so it's too deep to think about it, man. Or to talk about. No, it's too deep to talk about it, but it's not too deep to think about it. So I'll just think about it. Cheers to the freaking weekend. Drink to that, yeah, yeah. Cheers to the freaking weekend. Drink to that, yeah, yeah. Cheers to the freaking. Jealousy. Naai met die boytjie aan. Naai met die Brian. Maar moenie met mekaar se cherries naai nie. Dis al wat ek sê. Cheers to the freaking weekend. Dat is nog aan die ene is.
like in die yskas. Miskien julle glo my nie, maar ek moet eers gaan shower. Ek moet gaan shower eers. Cheers to the freaking weekend. 15 minutes. 15 minutes of a colleague. Yo. Yo, okay. Ik zeg mijn mensen tussen squares lekker 15 minuten. Als we samen. Ik wil YouTube kijken, maar ik wil kijken het Kisleen Padium goed gaat drop. Dus dat is zo. Perren Fenrius. What a guy. What a guy. Yo, ik ga weer shower. Ek go shower. Ek is nie klaar nie. Ek live wat julle. Alles wat ek gaan doen dit. Moenie worry nie, ons tabasaan mekaar. The whole year. But most of these things you will just get them on YouTube. Gems, bruh. Gems. Gems, my bruh. Ek sit in slaapkamer. Ek het gaan sunrise man. Oh, ek sit in slaap, bro. Yo, eendag jy sal die warmste memes wees. Maar for now, because I'm nobody, it won't be a meme at all. That is what about just being normal, Sanjay. Until you get famous. Now everybody is looking for stupid things to make you look stupid. So that's one of the things that is gonna be used against me to look stupid. But I was enjoying myself. Cheers to the freaking weekend. Yeah. 18 hours. Almost 19. Let's stay 20 minutes together. Work come for me 18 hours. 18 minutes go. Let's stay 20 together. I said cheers to the freak. Okay. Behave. Jangan Tuhan my stem, brah. Cheers to the freaking weekend. Yeah. Cheers to the freaking weekend. Yeah.
Versace. Mandela in a Rari. Cheers to the freaking weekend. Yeah, yeah, hey, Pagamino. This is how you look when you eat when the people in the house, the breadwinners, feel like cooking. That's when you look like this. But when you work for yourself and eat now, you will look like the future me. But the current me, ik eet wanneer die mensen zo voelen, mee, bra. I guess 20 minutes. Wacht, ik get it. 21, 20, almost 22 minutes. Ik zeg mensen, at the bouncer, Spider-Man, Spider-Man. Pam param param pam param. Tam param pam param. Tam param param Spider-Man. Spider-Man. Spider-Man.